Er is een soort verloren zo'n het vorige onderzoek. Zo is het uitvak ombouwd en is er een afskierend parkeerplakkaam voor de supporters van de zinstander. Maatregels die de veiligheid flink verbeteren. Ik ben heel blij met dit rapport omdat het laat zien dat de samenwerking van Cambuur met de gemeente, maar ook met de kern van Cambuur en met justitie, dat heel goed uit heeft gewerkt. We hebben nu een aparte opstelplek voor de bussen en andere auto's van de bezoekers. Die gaan dus ook maar helemaal rustig meteen het uitvak in. Vroeger liep het allemaal dwars door de straatjes heen. Dat soort dingen, fysieke scheidingen en tegelijkertijd een goede samenwerking met alle betrokkenen. Maar dat betekent net dat er niet meer verbeteren kan. Zo moet er een calamiteitenplan komen in gearworking waar de nieuwe supermarkt die gebouwd wordt. En wat er de stekken die het uit- en thuissupporters kieren nog krijgt wat beter. En de commandopost in het stadion wat grutter. De lietse maatregels, maar makkelijk is het net. De commandopost, ja, die is wat die is. Die is ooit gebouwd op andere normen. Toen het stadion nog gebouwd werd voor een stofzuiger en een radio. En nu hangen daar tig schermen en wordt alles in de gaten gehouden. Dus we gaan gewoon onderzoeken om te kijken wat zijn de mogelijkheden en hoe kunnen we daar invulling aan geven. En ook al had Cambuur dus alles goed voor elkaar, de reputatie bloot min. Dat komt door incidenten, als vriend hier bij het voetgaan van trainer Dwight Lodewegers. En dat is zwargelijk. Gelukkig is dat met Lodewegers alweer meer dan een jaar geleden, maar was heel verschrikkelijk. En dat weet de rest van Nederland ook. Dus daarbij mijn oproep blijft, vertrouwen komt te voet en gaat te paard. Dus één zo'n ding, ook de rellen vorig jaar bij Ajax. Wiens schuld het ook is, iedereen denkt, zie je wel, die Cambuur supporters is lastig. Het was een incident, gelukkig eenmalig en alweer een jaar geleden, maar heel heftig. En dat zet je in de landen weer weg als club met een hoop problemen. Terwijl dat niet zo is, maar dat willen we niet weer. Nevens het oude team gaan de Cambuur en de gemeente de liekwas goed mee om. Het wichtigste advies is dan ook, gewoon trok in dat je met waanden bent.